een nieuwe video van Pijplijns Modelbouw en Hobby. Vandaag zijn we in het Spoorwegmuseum alwaar het modelspoor-event Omtraks plaatsvindt. Tijdens dit event zijn er vele prachtige modelspoorbanen in de diverse schalen te bezichtigen. In deze video gaan we dan ook een kijkje nemen op Omtraks 2023. Ga er lekker voor zitten en heel veel kijkplezier bij deze nieuwe video. Ik ben Tom Raven en ik maak deel uit van het team Hollandse Trammaatjes. En wij zijn een team van 6 mensen die het leuk vinden om diorama's te bouwen van oude Nederlandse steden. In 1965 gemaakt. Amsterdam, Rotterdam en Den Haag. Dit is het laatste diorama wat we maken, dat is Rotterdam. Eerder hebben we Amsterdam en Den Haag gemaakt. En dat is ook hier op Omtraks tentoongesteld. Dit is Rotterdam. Wat je ziet is de façade van het oude Centraal Station. Dat is gebouwd na de Tweede Wereldoorlog en het is afgebroken ongeveer 15 jaar geleden. En nu staat er een nieuw station. Nou, omdat wij dit in 1965 positioneren, willen wij dus de gevel zoals het toen was, je ziet hem daar, nabootsen. En hij camoufleert dus eigenlijk de Fiddle Yards, dat zijn de treinsporen aan de linker en de rechterkant, waar de treinen kunnen keren. En die rijden door het centrale gedeelte en dat is het station. Achter het station zie je de buurt in Rotterdam die daar nu ook achter ligt. Dat is nog weinig veranderd nu. En je ziet hier het frame van de stationshal van vroeger. En die is er niet. Dat is dat ding wat je daaronder ziet. En je kijkt als het ware door de hal heen naar achteren toe. Nou, bovenop het station daar stonden de letters Centraal Station. Die zijn bewaard gebleven. In het nieuwe station ook nog zichtbaar. Evenzeer als de beeldengroepen aan de linkerkant en de rechterkant. Bijgenaamd de speculages. Okay. Typisch Rotterdams, alles een bijnaam. Alles een bijnaam. Alles een bijnaam. Dus dat zie je hier. De gevel is schaal 1 op 33.
En het diorama uiteraard in de trein 1 op 87, hè, half 0. Ja. We zijn met het centrale deel begonnen ongeveer 25 jaar geleden. En het is steeds uitgebreid en uitgebreid en uitgebreid. Zo gaat het. En opgepimpt en gesuperd. Nou ja, nieuwe gebouwen erbij. De hele perronkap is ook later gemaakt. Zelfs afgelopen jaar nog. Dus ja. En dit is dan nu het mooie eindresultaat? Dit is het eindresultaat. We hebben ook een beetje toegewerkt naar Ontrax. Ja. Dit is toch een hele mooie tentoonstelling om het hier in zo'n mooie ambiance als hier ook tentoon te stellen. Dus vandaar. We staan hier, dus we zijn super blij dat het gelukt is. En dat we heel veel blije gezichten hebben gezien van kinderen, oudere kinderen, hele oude kinderen. Iedereen vindt het even leuk.
Carolo Metal is de naam van deze layout en is eigenlijk ook meteen de naam van de fabriek, een metaalverwerkende fabriek in de omgeving van Charleroi, of meer of beter gezegd een deelgemeente van Charleroi. Charleroi is dus eigenlijk de inspiratiebron geweest en alle elementen die je dus ziet, zoals de huizen, die pijplijn, die komen daar effectief ook voor en die zijn nagebouwd naar realiteit. De fabriek is een vrije interpretatie, maar wel met de bouwstijl en de elementen die je daar natuurlijk kan aantreffen. Alles wat je ziet in beeld is eigenbouw, zelfbouw, dus hoofdzakelijk gebouwd uit karton. Met de hulp van een laser engraver kan je dus de baksteenprofieltjes mooi in vorm brengen en ook uw vormen uitsnijden. De brug daarentegen is een 3D-print en al de rest is eigenlijk gewoon zuiver handwerk. Ik ben er natuurlijk ook wel eventjes zoet mee. Je bouwt er toch wel een tijd aan. Laat ons zeggen dat ik hier een tweetal jaar aan gebouwd heb. Ik ben gestart destijds met het uitbreken van de pandemie, corona, wel gekend. En ja, als je dan een creatieve ziel bent, dan verveel je je zeker niet. Is te zien. Mooi resultaat. Dank u. En dan zijn we ook alweer aan het einde gekomen van deze video. Ik hoop dat jullie een leuke video vonden. Zo ja, laat daar zeker nog even een duimpje achter. Heb je nog vragen of opmerkingen, dan kun je die achterlaten in de reactie hieronder. En ben je nog niet geabonneerd op ons YouTube-kanaal, vergeet dat dan ook zeker even niet te doen. Want dan ben je namelijk altijd op de hoogte van onze nieuwste video's. En dan zeg ik voor nu graag tot ziens en tot de volgende keer bij Pipelines Modelbouw en Hobby.